Het heekseizoen zit voor de door bij Aquazoo Friesland Bellehout. En dat betekent dat het Beestenpark er picobello uitzien maakt. Voor de werknemers een soort extra werk. Wil stuk gewone verzorging van de dieren echt teruggaan maakt. En dat betekent voor de mensen van Aquazoo drokke weken en hectiek op weg naar het simmerseizoen. Morgen jongens. Hallo. Lekker geslapen? Hoe is het met de baby's? Nee, alles goed? Ja, het is lekker weer. Ga lekker naar buiten. Weet je zo. Doe maar heel. Mijn dag begint met het dagrapport nemen, dan de mail controleren, voerkleer zetten, skimmeitje, dieren die binnenkomen, een goed plakje aan en zorgen dat de diëten op die binnenkomen, dat die voorlessen aanpassen. Ja, wat net. Goedemorgen. Eigenlijk is geen dag hetzelfde. Dus de ene dag ben ik vooral heel erg druk met het communicatiestukje. Moeten de persberichten worden geschreven of ben je met de pers aan het bellen. Dan ben je een dag heel erg druk met nieuwe bordjes schrijven, omdat er weer een nieuw diersoort binnenkomt. Dan ben je bezig met menukaarten schrijven, dan maak je speurtochten. Dus eigenlijk lijkt geen dag hetzelfde. Het enige wat iedere dag hetzelfde is dat je 's ochtends begint en aan het eind van de dag naar huis gaat. Maar de invulling ja, verschilt. Nou, ze staan al voor de deur te wachten. Ja, jullie krijgen al wat lekkers. Kom maar, dametjes. Waar is jullie kerel? Oh, daar komt hij al aan. Hi, vent. Hij komt zo bij jullie. Geduld. Kom maar, kom op. Kom jongens. Komt u maar. Dat is wel een hele grote voor jou. Ja, gaan we even kijken bij de nesten. Is het allemaal nog... we hebben op het moment 5 jonge pinguïns zitten. Er zijn nog 2 koppeltjes die nog zitten te broeden. Dus we kunnen meer verwachten. Maar dat duurt nog een paar weekjes, dus dat is spannend. We staan in het Amazonagebied, het nieuwe project, nieuwe biotoop van Aquazoo Friesland. Het lijkt al een heel oerwoud. We zijn nog niet klaar, we zijn er nog steeds mee bezig. Je ziet daar de mensen van het onderhoud en development druk bezig met de beplanting aan te brengen. Om het juiste beeld te gaan vormen. Zodat dadelijk als het klaar is met Pasen, want het moet voor Pasen klaar uiteraard. Dan gaan de mensen zich hier wanen in het oerwoud in Zuid-Amerika. Nou, het is nou tijd om deze schildpadden even in de te zetten. Want het verbleeuw Amazona is in ieder geval klaar voor deze schildpadjes. Dus die willen we er graag in brengen. De temperatuur is goed, dus let's go. Ga je ook mee? Ik had van het VBO, daar ga ik eigenlijk altijd al een beetje zijn van, ik wil toch wel heel graag iets met dieren doen. Het zijn een dierenpension of dierenasiel, trimsalon, neem het maar op. Maar ik heb eigenlijk nooit een dierentuin zelf dacht. Dat dus mensen die eigenlijk zijn van, ja, maar toch net even een beziekje om even in Aquazoo even te solliciteren. Ik zei, nou ja, dat ken ik beziekje, maar ik denk, ja,
ja, is dat wel wat voor mij? Of ja, goed, ik giet meer in de richting trimsalon, zeg maar zeggen. Maar achteraf ben ik wel heel blij dat ik het dien heb. Ja. Waarom dacht je dat het net iets voor die wie? Nou, weet ik net. Het is toch een beetje het respect, zeg maar zeggen, voor de heugere mensen, denk ik. En ja, van mezelf het gevoel van, ach ja, daar ben je toch net goed genoeg voor. Dat altijd een beetje, denk ik. Dus, Ja, hey, met Martine. Ik sta bij het schildpadbord, zandnest, met die eieren. Ik vind dat zand moet nog eventjes iets mooier in die vitrinebak worden gelegd. Dus als jij daar vanmiddag nog even naar zou willen kijken, want het is nu een beetje een hoopje. Ik wilde eigenlijk dierenarts worden. Dat wilde ik eigenlijk al van jongs af aan. Dus ik heb ook daar mijn hele opleiding voor gevolgd. Je moet alleen je laten inloten. En dat is niet gelukt. Ik ben tot 3 keer toe uitgeloot voor diergeneeskunde. En ik wist wel, ik wil heel graag iets met dieren doen. Dus ik ben toen diermanagement gaan doen in Leeuwarden. En uiteindelijk ben ik dus wel in de dierentuin terechtgekomen, wat ik wel heel graag had gewild. Dus nee, ik vind het niet erg dat ik niet daadwerkelijk met de dieren werk. Ik vind het al heel erg super dat ik gewoon tussen de dieren werk. Godver. Hi, met jullie. Hey, kan er iemand naar de wasberen toe? Want het is weer flink bezig. En Chico werd net onder water geduwd. Ik was even bang dat hij ging verzuipen. Dus ik wil wel... Ja, hij is flink bezig. Oké, super. Dankjewel. Doeg. Nou, we gaan Mico, dit is de aanstichter, zeg maar, die gaan we proberen te vangen en apart te zetten. Zodat er weer rust in de groep is. Dat Chico ook weer het water uit durft en weer lekker zijn gangetje kan gaan. Oh kut, hij moet wel de boomstam in blijven eigenlijk. Sophie, wil jij Mico in de gaten houden waar hij heen gaat? Ja, hij gaat de boom in, laat maar. Hij gaat de boom in, je krijgt hem niet dan. Dan kun je er staan wat je wil, maar dan krijg je hem er toch niet uit. Nou ja, zolang hij in die boom zit, kan die ander ook niks doen. Ik weet net precies wat mijn eigen specialiteit is, maar dat vind ik wel heel moeilijk om dat door diezelf te zeggen. Ik weet wel wat ik het leukste vind, ja. En ik denk als dat ik wil gauw het beste in best, dat idee. Dus ik ben heel goed zelf in socialiteit, dus ik wil gewoon echt zwaar dat iedereen die naar het zin had. En ik het zou zeggen dat de meesten hier naar het zin hadden, die naar het zin, ben ik weer. En bij jou zijn de beermartens, zaten ze nog binnen? Ze zaten nog veilig binnen, ja. Mooi, ja, goed zo. Ja. Dat was spannend voor zometeen. Ja, ik ben heel erg benieuwd hoe het gaat. Ja. Ik heb er wel vertrouwen in. Ja, mooi. De boon is op het moment heel goed. Het is echt privé gewoon super. Hier met z'n allen was ik heel leuk in de musical of even leuk, lekker met z'n allen in de McDonald's, neem maar op. Gewoon, ja, ik in een privé situatie gewoon lekker met elkaar omgaan. Dus dat gaat super. Ja, natuurlijk ben er altijd denkjes. Ik bedoel, ja, dan had die eens wat dus in de privé situatie of die had eens een keer wat. En ja, dan krijg ik een psychiater soms. Dus ja, dat gaat erbij. Ja? Okidoki. Ik trek de kar wel. We gaan de beermaters vangen. En ja, die brengen we naar hun even bloot aan. Omdat ja, ze worden het op den duur een beetje ja, opbouwen, zeg maar eens. Dus je komt een nevenbril voor ja, orenbesten. Wil iemand het plan der campagne vertellen of moet ik iets voorstellen? Ja, ik zat zelf te denken om het net voor de ingang te houden. Ja. Ja, en dan doorduwen. buiten gaat. Ja, Oké. Doorduwen. Goed, wie doet handschoenen aan? Ze kunnen heel gevaarlijk wezen. Vooral als het natuurlijk tegenbij komt, waar we natuurlijk eigenlijk net doorgaan. Maar ja, soms mat het. Ja, dan kan ze wel gevaarlijk uit met die klauwen of met de bek. Doe maar meisje. Oeh, ze valt aan, jongens. Ze valt echt volledig aan. Klaarstaan, jongens, hoor. Ja, maar dat net, dat breekt bijna door, joh, zo sterk is ze.
ze gaan de andere kant op. Dus pas op, voor de luid, voor de luid. Oké, nou hebben we er in ieder geval iets aan die kant. Nou gooi je die via het luid. Met dat net wat jij hebt. Ja. Eruit halen. Zit vast, zit vast. Het net zit vast. Pas op je handen. Ja. Goed zo. Oké. Ja, goed zo. Ja, dat is weer een goed idee zo. Mooi. Next. Goedemorgen. Ik heb hier de speurtochtformulieren voor Eitje. Dus die mogen vanaf komende zaterdag worden verkocht. Er volgt ook nog een poster voor bij de entree. En hier zijn nog de laatste menukaarten voor in de horeca. Dank je. Ja? Is goed. Top. Dank u. Ja, net ervoor. Kut. Andere kant. Andere hok open doen. Laat hem even zoeken. Nee, hij moet niet omhoog. Hij gaat weer terug. Laat hem gaan. Het liefst in het hok, Yvonne. Oh ja, ik zie wat je bedoelt. Kut. Zeg balen dit. Wat er krijg gebeurd is heel jammer. Ja, hij is ontklept en die zit nou boven in de BM. En dat is gewoon balen, even op het moment. Want ja, dan kerst ze alleen nog goed. En het mooiste zou wezen dat we ze tegelijk oorzetten konden. Dus ja, jammer, vanmiddag we hebben ziekje. Zal die open gebeuren? Nou, ja, je ziet het hele bord gaat in beweging. Nee, dat kan ook absoluut niet. Dat gaat niet werken zo. Het bord zou ook veel kleiner worden. Hij zou ook niet achter die trap. Dat bord zou gewoon zo groot zijn. Ja, dat is een deel onzichtbaar nu, hè? Ja. Nou, dan wordt even bellen dus. Ja. Ook ieder jaar weer dezelfde drukte. En ieder jaar nemen we onszelf voor van nou, nu zorgen we ervoor dat het minder veel geregeld hoeft te worden voor die tijd. En spreiden we het beter uit. Maar het komt ieder jaar weer op hetzelfde neer dat de laatste weken voor in dit geval dus Pasen. Pasen is eigenlijk altijd het begin van het seizoen. Toch altijd weer heel erg druk is met alle puntjes op de i zetten. Ja joh. Spannend hè? Oké. Ja? Komt is je net. Oh. Nou zit ik erin, dan wil ik er niet meer uit. Ja. Doe maar, meis. Pas op, ja. Ja. Oh. Wacht, ja, daar ging ik ook al overheen. Pas op voor de stroom, net. Ja, sorry, maar liever een stroomschok dan... Wel spannend, hè? Ze hebben heel veel te ontdekken nu. Ja. I'm the queen of the world. Nou, een van de dingen die dus helaas niet af is voor Pasen, wat wel de bedoeling was, dat is dus de Griezelgrot waar we nu staan. Ik heb er dus nog een bord voor moeten maken, want we zijn hier dus al wel een poosje mee bezig. Nou, de Griezelgrot is voor mijzelf ook nog wel een beetje een spannende aangelegenheid, want ik ben als de dood voor spinnen. En ja, er komen hier spinnen en ik moet een spinnenbord gaan maken. Dus ik heb uiteindelijk een collega gevraagd of die foto's wilde gaan zoeken, want meer dan 1 spinnenfoto kan ik gewoon echt niet aan. Dus ik denk dat dit ook een gedeelte wordt waar ik zelf niet heel erg veel te vinden zal zijn. We hebben hier ratten. We krijgen de uilen, allerlei soorten dieren die gewoon vlees eten, krijgen dat. En als het goed is hebben we even kijken. Nou, hier hebben we een zak met wat kleinere. Er zitten ook soms muisjes tussen, ratjes. Wij krijgen het geleverd gewoon van een fabrikant en ja, die levert het aan ons. Waar die het weer vandaan krijgen, dat weet ik niet. Ja, en ook kuikens.
Een hele doos vol met ja, lieve kuikentjes waren het. Nou, op een dag denk ik dat er wel ongeveer 10 kilo doorheen gaat. Ja, dus we hebben elke dag zo'n volle doos nodig. Vooral in het begin dan heb je toch zoiets van zielig. Maar ja, dan denk je van ach, dieren moeten ook voedsel hebben. En dan went het wel. Nou, als klein kind riep ik al van ik ga later met dieren werken. En dat is begonnen met ik word dolfijnentrainster. Toen was het ik ga met katten werken. Ja, en toen was het ik wil in een dierentuin werken. Nou ja, dit is het resultaat. Het is gelukt, zeg maar. En we gaan de flamingo-stal even schoonmaken. Het gebeurt zo'n 2 tot 3 keer in de week. Het hangt er vanaf hoe smerig het is. Ja, het hoort erbij, hè? Ik bedoel, ja, het is niet het leukste wat er is, maar ja, je weet dat het nodig is. Nou, je ziet ook, het is gewoon hartstikke smerig. Dus dat moet gewoon even schoon. Maar echt de flamingo's en de kleinklotters zijn toch wel wat dat betreft de viesbeuken. En die moet je dan toch wat vaker regelmatig schoonmaken. Nou, heel veel mensen die hebben natuurlijk een beeld van als dierverzorger dat je de hele dag diertjes aan het knuffelen bent. Maar ja, dat doe je dus absoluut niet natuurlijk. Het zijn wilde dieren. Dus je kunt ze eigenlijk gewoon helemaal niet met de handen aanraken. Het is eigenlijk het enige wat je doet. Is ervoor zorgen dat de dieren 's nachts een schoon bedje hebben, een schoon verblijf. Ik denk dat het ook wel zo'n 50% van de dag is wat je doet. Gewoon schoonmaken, poeprapen. Ja. We gaan zo meteen even trainen voor de Peerske zo meteen. Dat is een onkomt weekend. Dan worden we er eigenlijk wel verzwaard dat de vogels natuurlijk heel goed hun best doen. Ja, dan worden we weer een goede show voor het jaar. Dus dan gaan we zo maar beginnen. Door! Goed zo. Oh, oei. Dat is een beetje glad, geloof ik. Kom maar. Toch het grootste deel vogels waar ik mijn interesses in lezen. Daar ben ik mee begonnen. Dus dat weer mijn afdeling, de dierverzwaring vogels. Ja, voornamelijk de vogelvlucht die ik doe. Dus de vogelshows waar ik mee aan het trainen ben. En jou in de zomervakanties en zo. Dat is gewoon mijn ding. Het is warm, hè, popje? Kom maar. Ja, sommigen die vinden aapjes leuk en de oren die hebben wat met vogels of zoogdieren. Goed zo, dat is een mooie landing. Hartstikke knap. Alles is uiteindelijk precies op tijd afgekomen. Het was echt zwoegen, zweten, bloed en tranen. De dieren zijn er allemaal ingeplaatst en dat is uiteindelijk toch weer heel fijn en een heel tevreden gevoel. Ik observeer vooral, ik kijk van hoe doen de dieren het. Hè. Ik heb er ook allemaal mee bedacht van als we daar de voerbak neerzetten, we hebben daar de verwarming en we hebben de familiegroep die zou dan daar misschien gaan zitten. Hopelijk gaan ze daar zitten, dan kan de bezoekers goed zien. En ik kijk nu of het inderdaad ook zo uitkomt zoals we het met z'n allen bedacht hebben.
Leuke dag, hè? Mooi druk. Heerlijk, Nou, heerlijk. het is helemaal toppie. Ja. Het ziet er ook allemaal weer goed uit. Jullie hebben het ook weer goed voor elkaar. Leuk. Best met Ja, z'n allen. hartstikke goed. Helemaal Leuk. goed. Fijn om te horen. Het rent goed. Het rent heel goed terug op het moment. Vanmiddag om 10 uur is de eerste nog verder door. Dus ja, het gaat super. Ik ben zelf een enorme perfectionist. Dat is natuurlijk wel eens lastig, want ik wil alles perfect hebben. En uiteraard heb ik te maken met de mensen in de dierverzorging. Ik heb te maken met de mensen die bij de technische dienst werken. Ik heb te maken met de mensen die in de horeca werken. Dus al die mensen moet ik in feite met de neus dezelfde kant op hebben om het plaatje wat wij aanbieden, om dat perfect neer te zetten. Een hele goede middag allemaal. En welkom bij onze volvlucht hier in Aquazoo Friesland. Heen en weer. Goed zo. Kijk of u over u heen wilt vliegen. Ja, en dan gaat u. Blijf rustig zitten. Het jouwt me een hele kick om die show te gaan staan. Ja, het is, vooral met zo'n volle mensen is het helemaal fantastisch. Gewoon super leuk. Ik zou zeggen, blijf rustig zitten, dan gebeurt er niks. De zesde meesten genieten en de dieren binnen genieten van vleien en alles mij me koor. En alles om je in te genieten, dan geniet ik volop. En daar is hij. Maar we willen u graag allemaal hartelijk bedanken voor uw aandacht. En we wensen jullie allemaal nog veel plezier in Aquazoo Friesland. Tot de volgende keer. Dank jullie wel.